cultuur ook, hè. Dat laten we ook zien natuurlijk met het gedicht van de oude Koolstraat. Tjenoer Lunchroom De Verbinding bij het station in Veenwouden is een nij toeristisch overstappunt pleegst. Meesken kunnen je vergeefs parkeren om van daaruit het gebied eromheen kuierend, fietsend of varend te verkennen. Nou, we vinden dat een prachtige plek in Veenwouden. Het is natuurlijk een nieuw stationsgebied geworden. Het is eigenlijk een prachtige startpunt om het gebied te gaan ontdekken. Ook De Verbinding is belutsend bij het nieuwe toeristische overstappunt. We zijn heel blij met de top, want voordat we er weer heen, we al in de holle om bij de koffie lunchroom ik fietsroutes aan te bieden. Dus we hebben 2 elektrische fietsen te hier en we hebben dus verschillende arrangementen die mensen bij ons aannemen kunnen. Dus dan kun je lekker voordat je op de fiets stappen, een bakje koffie nemen, een mooi gebak. Of juist na de tijd lekker uitrusten, mooi een lekkere lunch bij ons. Maar de plaatsing van dit toeristische overstappunt is de Sandetop in Friesland een feit. Voor elke top in Friesland is een gedicht maken en het gedicht op de top in Veenwouden hiet Greensloon en is kreund terug Douwe Kootstra. Daarnaast vinden bezoekers in Wut en Beeld informatie over Veenwouden en wat is Friesland. Het Boetefield, maar ook de Schiestend bijvoorbeeld, dat is natuurlijk ook een hartstikke mooie locatie. En we willen natuurlijk ook dat mensen ook gebruik gaan maken van de voorzieningen in het dorp. Musea, maar ook winkels, horecavoorzieningen. En dat heeft Veenwouden echt wel te bieden. We vinden het rondje terug de Waarden, dat vinden we heel mooi. Want dat is juist eigenlijk hoe schitterend het gebied is en hoeveel afwisseling hier is. Hè. Je hebt mooie beschutte paadjes en ik ben wat vlakkere paden. En de pingo's, dat zijn die wetters. En nou, dat is gewoon echt, dat vinden we de mooiste route.